wat voel je? Ja, je bent gelukkig natuurlijk. Hè. De eerste 2 seconden, maar daarna gaan de gedachten toch uit dat je hier groot geworden bent. Dat je alles te danken hebt aan anderen legt. Dat je niet te veel moet juichen of feesten. Dus ik leef mee met anderen legt. Ik ben absoluut niet gelukkig dat het niet zo goed gaat. Dus ik vind het gewoon jammer. En daarom heb ik ook heel rustig geweest naar mijn doelpunt. En ik hoop dat Thijs snel keert en dat Anderlecht terug kampioen gaat spelen. Goh, ik had het echt niet verwacht. Ik had een applaus verwacht, ik had bloemen verwacht. Maar veel mensen hebben het mij gevraagd. Hè. Ja, wat gaan ze doen, wat denken? Ja, ik weet het niet. Maar de aftrap, de derde minuut, na mijn doelpunt, na de match. Ik heb er nooit zoveel mensen die applaudisseren voor mij, dus ik ga dat nooit vergeten. Hè. Moet je de aftrap geven of moet je ze doen? Nee, zei hij. Maar ik had maandag iets met hem gaan drinken. Er is iemand met wie ik veel contact onderhoud. Hij is een van de beste spelers van Anderlecht geweest. En naar zo iemand luister je. En hij belde mij, ik vond dat wel leuk. En we zijn hier gaan drinken. En er zijn eigenlijk heel weinig over donderdag, dus ik vond het wel leuk. En dat Remco dan ook nog hier is, dat doet me ook een groot plezier.